Goeiedag. Goedemiddag. Nou, dat ziet er wel heel mooi uit, moet ik zeggen. Goedemiddag. Wat brengt u? Ja, we zijn eigenlijk op zoek naar mensen die wat met de vaste loon hebben, maar Oké. volgens mij zitten we hier aan het goede adres. Dat denk ik wel, joh. Ja. Wat is uw binding met de vaste loon? Ja, dat is van toezoet metten. Ja. Dat dacht ik, joh. En zit je nog bij een vereniging? Of, Ja. Bij verschillende. Ja. Moet zeggen, dit is wel duidelijk. Ja, dat zeggen de, Toch? de Beerpiep en, Ja, en de ja. Beerpiep is een Tielse vereniging. Dat Ja. Waar ik in 95 prins van ben geweest. Oh, je is hier op Prins geweest? Ja, in 95. Ja. En adjudant ook? Of? Nee. Dat was toen alleen nog Prins? Prins. Oké. Ja. En werd je toevallig vanaf als een adjudant onderweg gekomen? Ik denk wel, verschillende jaren doornomen, Ja, ik zou dat is lastig te zeggen wanneer dat precies is geweest natuurlijk. Ja. En ik zie nu ook nog vlaggen hangen. Oh Ja. de beerpunt natuurlijk. En van de Ja. boer, bij de boeren wat is ik ook net. Ja, de boeren, daar heb ik in het begin der jaren, moet ik zeggen, gedanst. Bij de grote groep. Oh ja. Ja, op toernooien geweest. Oh. Eh, Zelf gedansen? Ja, met Ja. Bernie Hendricks, die was toen, moet ik zeggen, ook maat van mij. Ja. Waar we samen met, moet ik zeggen, bij de boeren gedanst hebben. Ja. Toernooien geweest in München. Oh, Ja. dat is wel goed. Ja. serieus, Ja. Ging er veel tijd in zitten dan? Of? Daar ging veel tijd in zitten, ja. Ja, 2 keer in de week trainen. Ja. En moet ik zeggen, dan waren we op zittingen. Zijn we geweest. Moet ik zeggen, als er hier of daar een zitting was, ja, dan moesten we dus dan, moet ik zeggen, wordt ons gevraagd voor door op te treden. Ja. Ja. En ook, We waren, maar Berne en ik was tilfiguren. Dus we moesten de meetjes... oh, dat is het tilfiguur, hè? Ja, tilfiguren. Ja. Ja. Nou, kijk eens Dat aan. was mijn dingen niet zo, maar ja. Maar is dat niet nog wel zwaar dan? Of Ja, dat was zeker zo, ja. voor de druk? Toen was ik ook nog een paar jaar jonger. Ja, dat heeft natuurlijk wel Ja. een stuk met. Ja. Dus, Mooie tijd geweest. Ja. en 2 keer in de week trainen. 2 keer in de week trainen was dat. En ook nog iets dingen, wedstrijden of Ja. wat Moet gewonnen zeggen. ook. Ja, ook dat. Ja? Ook dat. Ja. Heb je daar Beslist. toevallig nog iets van bende? Of? Ja, we hebben, moet ik zeggen, daar heb ik nog wel, moet ik zeggen, foto's van. Ja. Moet ik zeggen, ja. Of Ja. trofeeën of zo heb je niet? Nou, ik niet. Moet Nee? ik zeggen, de vereniging toen, ja, van de boer wel. Ja. Die zat er wel bij. Oké. Ja, zeker. Ja, dat is wel een hoop. Ja. Nee, in ieder geval, ja, en dan moet je jas aan, moet ik zeggen. Ja, zie je ook die wel, hebben we met de vastelovend hebben we die spelletjes. overkant hebben we die natuurlijk aan. Ja. Ja. En dat heb je gewoon altijd met de vastloop, heb je de jas weer. Meestal wel, ja. Dus Meestal wel. Ja. vastlopen, ja. Ja, de dat vastelovend, ja. Oh, speltjes op zee, hè? Ja, Er zitten ja, ook ook dat. spelletjes bij dat je zegt, oh, dat is een Ja, speciaal spelletje. ik heb hem net gauw genoeg even uit de kast gehaald. En moet ik zeggen, ik heb nog een speeltje van de ketel. Ja. Dat zit er, dat komt er wel op. Ja. Ja. Dus, En ook een speltjes dat je zegt van, oh, daar heb ik een herinnering bij, of dat weet ik niet. ja, daar zit een speeltje bij van, ja, ik weet niet of je ze kent, de jongen wie zater. Ja. Waar ik al menig jaar prins ben geweest. Dus ja, dat is in de groep. En als het een dag is, dat is meestal, moet ik zeggen, carnaval zonder als een prins van Tegel uitkomt. Ja. Dan is er hutje mutje, druk is het en 5 erbij en ja, gaan zo maar verder. Maar, ja, Dat zijn allemaal. dat zijn allemaal ja, jongens. Ja. Van, ja, dan komen er van de ketel, dan komen er van de noedels, dan komen er van de boeren. Ja, dat is altijd een bijeenkomst. Smiddags en dan tegen een uur of 4. Ja. En dan s'avonds dan trekken we naar de Prinsenbaan. Ja. Dus dan gaan ze gewoon de pakken. Ja, helemaal. Ja. Ja. Dan hebben we er al menige. Ja. En daar ben ik dan ook bij de, moet ik zeggen, de spaarkas. Ja. Dus ja, dus als er mensen van Venlo, moet ik zeggen, ik moet wel zeggen, Giedienen, die moet ik zeggen, ook een nummer heeft bij de spaarkas. Dus dat wil wat ik zeggen. Dus Ja. dat, en ik kom ieder jaar komt dit terug. Ja, dat is een grandioze dag. Ja. Ja. Ik vind dat een van de mooiste dagen die er, ja. Dan kijk De je nog goed ook. vuurdingen die, ja, die vind ik nog mooier als vastelovend. Ja. Ja, nou is het natuurlijk even een tijd niks en dan
Werd je Ja, er dat ook wel. een beetje in te Ja, bewegen, ja, of ja, dat je dan ja. ook wel nog iets? Of? Nou, nee, ik moet zeggen, ik ben dan bij de ambassadeurs bij de BRP. Oh ja. Waar ik moet zeggen, samen met Twan Driessen moet zeggen, de dag organiseer. Dat is de 11e van de 11e. Mm. We hebben geluk gehad dat we dit jaar, moet ik zeggen, dat nog met hebben mogen maken. Mm. Ja, voordat weer alles op slot goed is. Ja. We zijn afgelopen jaar, de 11e, zijn we in de Keerteloes geweest, Ja. op Stijl. Waanzinnig mooi, Ja. waanzinnig mooi. Iedereen is zich geweldig geamuseerd. Ja, Dat je toch nog een beetje het vastelovensfeurtje een beetje. ja, Dat dan, ja. gelukkig wel. Ja. Gelukkig wel hebben we dat nog Ja. weer met nu. Ja, zeker dat. Ja. En als je dan een beetje kijkt naar terug, kijkt in de vastelovensgeschiedenis, je zit aan Prins geweest, Mhm. heb je dan ook nog vele herinneringen dat je zegt, van, ja, dat is me echt bijgebleven, of dat zal ik nooit vergeten? Of? Ja. Er zijn kan van natuurlijk alles wel zijn. herinneringen die ik, moet ik zeggen, moet ik zeggen, hier bij de BRP-lijn Prins geweest, bij de Invalidenbond ben ik Prins geweest. Ja, Ja. niet waar. Dan Ja, komt ja, hier ja, een Prins ja, geweest, ja, ja. dan gooi je gang maken. denk ik. Ja. Dus ja. En als je dan een beetje zo kijkt van ja, er is zo dan Ik niks zou die geweest. Drekstek kunnen zeggen van ja, wat ik, ja, dat was natuurlijk een belevenis. Hmm. Het was toen, moet ik zeggen, moet ik zeggen, ik ben 95 geweest, 2 jaar daarvoor hadden ze mij al gevraagd. Maar ja, toen zat ik dus bij de boeren, moet ik zeggen, met het dansgebeuren, waar ik, moet ik zeggen, helaas, ja, moet ik zeggen, heb moeten zeggen van, ja, ik ben een verenigingsmens Hmm. en ik laat die meisjes niet in de steek. Hmm. Waar ik gezegd heb van, ik kon, moet ik zeggen, ik heb dan, moet ik zeggen, voor de meisjes gekozen, omdat we op toernooien moesten, Ja, moet ik ja. zeggen, met de vastelovend, dus ook aan moeten treden voor, ja, moet ik zeggen, Ja. op de zittingen. Ja. Ja, met, ja, 2 jaar later gingen ze toch weer aan de deur. Ja. Ja, Oh, Ja. dus ja gelukkig wel. Ja, dat is toch wel fijn. Ja. En als je dan een beetje kijkt, zo ja, 2 jaar dan weinig kunnen doen en nu hopelijk dat het dan weer een beetje aantrekt. Ik hoop het wel. Wie Ik ziet hoop je de het wel. toekomst in? Als je kijkt naar vrijwilligers of naar de vastelovensverenigingen of naar de Ja, vastelovensvieren. ik hoop, moet ik zeggen, dat het, dat we, moet ik zeggen, met optocht, moet ik zeggen, iets kunnen doen. Maar zeker, moet ik zeggen, de jeugd, moet ik zeggen, dat die dus, dat toch het gedaan weer Hmm. dit jaar. Ja. Want ja, dat is toch de toekomst, vind ik. Hmm. Kijk, want die laten dadelijk, ja, moet ik zeggen, ook met wagen bouwen. Ja, ik vind het triest. Ja. Dat dan momenteel gewoon, het is. Dat het is- moet het is- het gedaan ja, weer dit ja. jaar, want anders dan, ja, er vallen dadelijk ja, mensen weg. Ja. Anderen die zeggen van, ja, ik heb het wel gehad. Hmm. Hè? Maar 2 jaar gaan de vastelovend. Dus, ja. Dus en qua vrijwilligers en dat soort dingen, ziet je dat? Wie ziet je dat? Zullen die Ja. blijven? Ja, absoluut. Dat is Ik ga, moet ik zeggen, alles bij. Moet ik zeggen, ook van de keerteleers. Mhm. Van de oelus, moet ik zeggen, of dat nou de oeluskraan is of de beerpupkraan. Ja, Ja. ik heb ze allemaal. Ja, genoeg te lezen dus. Genoeg te lezen. Ja, Ja. kijk eens aan. Van begin tot eind heb ik ze, moet ik zeggen, gekregen in het begin. Toen, Mhm. toen ik nog niet bij de beerpup was. Hmm. Maar ik heb ze inmiddels allemaal bij. Oh, Dus een dat flinke, is voor straks in het archief. een flinke stapel, dan heb je gewoon gewoon toeslagen. Daar hebben we allemaal toegeslagen. En Ik dan- heb nog foto's, moet ik zeggen, moet ik zeggen, toen jeugdprins van de JSS ben ik ook geweest. Ook ja? Ja, ook geweest, Oké. ja. Dus ja. je komt van Stel dan? Of? Ik kom bij ras-echtige stijlers, ja. Oké. Ja. En in welk jaar zit je prins geweest? In 70 dagen. 70 jeugdprins. Dus je zit echt een ervaren prins. Ja, dat moet ik wel zeggen. Ja, dat moet ik wel zeggen, ja. Dat moet ik is wel ook zeggen. zeker. Ja. Ja, Ja. wat Ik moet je nog wel zeggen? Nou, nee, luister, ik heb, moet ik zeggen, in de shop heb ik nog, moet ik zeggen, de foto's. Ik heb nog moet ik zeggen, foto's van de keerteleers. Het keertelgericht met de pap is ooit een keer, moet ik zeggen, de keertel ingeduwd. Ja. Ja. Die heb je, Nou, ik heb ze hier binnen Oh. liggen, maar ik Oh. heb er ook, dus ik weer met een pap in de nek. Moet ik zeggen, klein beetje. als heel klein man, ik Ja. geloof dat ik 3, 4 jaar was, huurtjes. Ja, dat Toen nog waren geen echt- prins geweest? Wat dit? Toen nog geen prins Nee, geweest? Oh. nee, dat was niet. Nee, Nee, ja. heel zeker niet.
nee. Maar ja, dat waren echt geweldig. Daarom is ik van, we hebben het van Toezoet meegekregen. Ja. Ja, dat is net mijn broer, die was in 95, waar de, moet ik zeggen, Lucifer op stijl. Oké, Dus, zit ook wel een beetje in de familie daar. ja, ik denk het wel. Ik denk het wel. Vroeger altijd met een opdracht meegedaan op stijl. Moet ik zeggen, de toekomstige jeugdprins, toekomstige Lucifer. Wat hebben we nog meer gehad? Pieper de Kloon en Mamelou. Ja, dat waren echt, daarom zeg ik van, dat hebben we van Toezoet meegekregen. Ja, dat is ras-echte vastelovers. vastloos hier. Ja. Dus dat zal er ook nu door het gewoon. Nee. Dat zit gewoon nog, zeker niet op vakantie of zo. Nee. Absoluut niet. Ja, dat gaat nog een stuk moeilijker sowieso, maar dan, als dat zo kan, dan zou het geen niet doen. Nee. Nee, dan wil ik ook heel even bedanken voor uw tijd. En een mooie verhalen. Dan heb ik nog een mooie presentje voor u. Dus een aansteker en een kerstje. Oh, Dan wil ik wel wel zeggen, Ja. wordt het vuur gebrand, hè? Ja. zou zeggen, Ja, moet ik zeggen, de lucifers liggen er nog in de kaas van de ketelaars. Ja, Dus, dan heb je, als de aansteker leeg is, kan ik hem ja. aansteken. Ja.